Let's get ready to rumble. Sinterklaas is zonder gong en hij stipt al op een sprong. Want het is als 4 december, want het zit in mijn kalender. Ik rijd je langzaam in paniek, want ik ben het fanatiek. En het op een hechte in het schreeuwen van gedichten. Maar ik mag erom beginnen, dus ik zal nog even stinnen op het schreeuwen van een tekst. Flex. Schreeuwstoot in gedicht of riem, van mij is dat echt heel lang lien. Ik krijg je letter op papier, Sinterklaas die komt straks door de vlier. Dus de vraag ontdij komt van alle band, want inspiratie van het schreeuwen binnen cijferland. Daarom een beat en een vraag, hoe doch sto dat nou? Dus lip me jaren was toch haast, yo yo nou do. Ik moest hier lang denken wat ik daar moest kinken. Zeg in drachten en in heeg, maar mijn poeder blummen leeg. Kakelokken god voen, en daar raak je voor roen. Het is net krom, het is net droog, dikke dicht dat ik zelfs betaal. Sinterklaas die komt straks door de vlier. December is een maand van happy together. Help zo mij maar mijn gedicht, want dan bist om mijn redder. Wat rient er op Klaas? Chocolade of koel? Oh, ik ren alweer vast. Wist al wat ik bedoel? Sinterklaas die komt straks door de vlier. Sinterklaas is een baas en dat weet ik al lang. Want als het gaat om cadeautjes, had hij mij in de tang. Chocolade, Lego of een super vette game. Sinterklaasje, Pieter Baasje, what's in the name? Sinterklaas die komt straks door de vlier. Ik ben al horen aan de gong, maar dat in een gedicht. En op de 5e mat die kleer, want dat is dus zijn plicht. Hij werd echt te gek, mooi super stoek cadeau. Als dat dit loert op les, is toch zeker de show. Schreeuwstoot in gedicht of riem, van mij is dat echt heel lang lien. Ik krijg je letter op papier, Sinterklaas die komt straks door de vlier. Sinterklaas die komt straks door de vlier.